eerste vermelding over de commandeursmeulen is uit het jaar 1215. Hendrik III, hertog van Limburg, schonk toen aan de Johanniterorde het allodium, het vrij erfgoed Mechelen. Dit betrof een gebied met bebouwde en onbebouwde gronden, weilanden, bussen, meulens, alsmede het patronaatsrecht over de kerken van Mechelen en Wilder. In de middeleeuwen waren meulens altijd in het bezit van adellijke families of kerkelijke instanties. De meulens waren zogenaamde banmeulens en dat betekende dat boeren uit de nauwkeurig vastgestelde omgeving verplicht waren hun graan door af te leveren en te laten malen. Hieraan kwam een einde door de Franse Revolutie. Tot 1810 waren de meulen in Frans bezit. Toen ging de commandeursmeulen over in Duitse hang. Jozef Heusch, koopman en verver van textiel uit Aken. In 1816 verkoop hij de watermeulen en de bij de meulen behurende gebouwen aan Karl Josef Holman, een Duitse papierfabrikant die in Gulpen woonde. De oorspronkelijke graanmeulen stond op de linkeroever van de Guul. In 1820 bouwt Karl Josef Holman tegenover de graanmeulen een nieuwmeulen erbij, die als papiermeulen werd ingericht. Zo ongeveer in 1875 werd het waterraad van de papiermeulen vervangen door een waterturbine. Voor zoiets bekend de eerste waterturbine in Limburg en vermoedelijk de tweede van gans Nederland. In 1882 werd de papiermeulen, de graanmeulen, de aangrenzende tuinen, een wei, boomgaarden, bouwland en vievers gegollen door Jozef Schinks uit Wittem. In 1905 werd de eerste helft van de huidige silo aan de commandeursmeulen gebouwd. Dit is voor die tijd een modern en kostbaar gebouw van gewapend beton. Deze silo's zijn nog altijd perfect, omdat het graan er ook in de zomer goed keul bleef, een essentiële zaak, en werden daarom nog steeds gebruikt. Vanaf 1984 worden commandeursmeulen in hang van Kees Speld. En vanaf 1994 is de meulen weer terug bij de familie Schinks. Raoul Schinks is de huidige eigenaar. We zijn weer een jaar of 25 geleden weer begonnen met plannen op te bouwen om weer te gaan malen. Ik heb zelf in mijn jeugd als scholier bij de ouders in de meulens gewerkt en bij familie, wat toen een soort met nonkes, een familiebedrijf. En mijn oudste broer heeft dat ook gedaan in zijn jeugd. Nou, die meulens die zijn toen verkocht geworden. En toen hebben we toch op een gegeven moment weer plannen opgevat om weer te gaan malen. En toen ben ik met dat idee naar mijn oudste broer toegestapt, naar Jannie. En die heeft toen mede geholpen in de planvoorbereiding. Wat doorslaggevend was om zo'n bedrijf weer te kunnen beginnen. En bij mij weten ze van begoes in, voor zullen zeggen februari 1994 of zo gaat het, of maart 1994. Waar we nooit van afscheid van hebben genomen, het zijn een aantal pijlers. En dat is eigenlijk kleine badges, tailor-made producten, tot aan grotere badges. Dus we hebben van mede van nagedacht over een zekere schaalvorming, waaraan ook dan laten we zeggen, relatieve kosten aan verbonden zitten. Of ik kan zeggen vaste kosten per 1000 kilo.
Maar ook we moeten niet uit het oog verliezen dat we de kleinere batches ook altijd moeten kunnen blijven leveren. Dat zijn belangrijke pijlers en daar hebben we in de Meulen enorm aan geïnnoveerd om dat te kunnen volhouden. Samengevat, er komt graan binnen en er gaat meel naar buiten. En meel is een dubbele naam eigenlijk. Ja. We hebben wit meel, we hebben bruin meel, we hebben zwart brood, wit brood, allemaal dat meel ervoor. Dus ja, en hoofdzakelijk biologisch meel, dat doen we heel veel. En daar hebben we ontwikkeld eigenlijk een soort productenpalet, hoe we de bakker volledig bediend kunnen worden. Ja, we leveren ook als serviceartikelen van zout tot rozijnen en weet ik wat. Die als serviceartikelen, maar qua meel wat we maken is van wit, verkeukjes, tot aan vlees, brood, meel, wit, bruin, zwart, half, alle kleuren van de regenboog. Van tarwe, rogge, spelt, haver, van de meer mais. Noem het maar op, maar ook oude granen, emmer, einkorn, petite potre, kamoet. Hou op, het lijkt wel een apotheek af en toe. Ook de bestellingen die we moeten rapen. Een ene zak van dit, dat zijn de liefste een apothekersbestelling, zeg pa, vroeger. Laat ik zeggen, we hebben altijd een beetje in de luwte proberen te opereren en dat doen we nog immer. Maar op een gegeven moment komen we toch op basis van informatievoorziening naar klanten toe, vragen naar websites. En daardoor hebben ze toch hier en daar af en toe een klant
ook van wie weg. Dit ik vind met Google, denk ik dan maar. En zo zijn we gewoon leveren langzaam. Ja, België is gewoon Toes. Ja, dat is ons basisgebied. Die is eigenlijk 350 kilometer om de Meulen heen. Ja, en ik heb zelf een aantal jaren in Utrecht mogen studeren. Dus er komen vrienden uit Holland, die komen dan en die zagen dan het uiteinde van de wereld bij ze terechtgekomen. Nee, dat is het centrum. Vergeet zich niet. We hebben de autobaan Antwerpen, we zullen zeggen Berlijn, ook Berlijn, neven de deur. We hebben hem vanuit Luxemburg naar Amsterdam, neven de deur. Gewoon naar Parijs toe, neven de deur. Heel goed bereikbaar. En daardoor is ook ons afzetgebied historisch eigenlijk al zo'n beetje 350 kilometer om de Meulen. Maar dan hebben we ook nog klanten in Zuid-Frankrijk, in Spanje, in Italië, in, hoe moet ik denken, Portugal, lang. In dat stadion in Lissabon, daar zit een bakker te bakken met een smel. Nou, nummer op, ook weer Ierland, klanten. Zo merk we zo niet opgemerkt. Dat is ook een punt wat we van het begin bedacht houden. Het is een beetje overal een beetje mail wegsnoept van een concurrent. Daar merkt hij niet eens op. Als ze op in één klein regio alles van hem weg is pakken, stel je voor, ja, dan wordt zo opgemerkt. Dus die spreiding van afzet is altijd belangrijk geweest.